Dit weekend werd Venray opgevrolijkt door de muzikale klanken van Venray Muzikaal Totaal. Het was alweer de 17e editie van dit jaarlijks terugkerende evenement. Het muziekevenement had vrijdag geluk met het weer. Na een forse bui 's middags bleef het de rest van de avond droog. Maar niet alleen het weer maakt natuurlijk het Venrays Muziekfestival. De muziek en de organisatie zijn vanzelfsprekend het belangrijkste. En dit jaar heeft de organisatie het wat anders aangepakt dan voorgaande jaren. Nou, wat dit jaar anders is dat we andere podia hebben geplaatst. Dat kun je wellicht zien hier. We zijn een beetje van de tentsfeer af. We hebben grote podia neergezet. Het is wel een investering, maar daardoor wordt het meteen vind ik een aantrekkelijker evenement. We hebben dit jaar een jongerenpodium. We hadden altijd al een kinderpodium voor de echte kleintjes. We hebben nu een podium waar 5 bandjes van jongeren tussen de 12 en de 18 gaan optreden. Hartstikke leuk. We hebben een jury bij. De winnaar mag volgend jaar op dit plein staan. En die krijgen een concert bij Omroep Venray, wat opgenomen wordt. Dus hartstikke leuk. Ook was er een braderie van Venray Centraal. Door het hele centrum stonden kraampjes. En daarnaast was er dit jaar voor het eerst een podium bij het moment, in plaats van op de Bleek. De pleinen waren snel goed gevuld met bezoekers. En zij genoten van alle muziek. Ja, hartstikke leuk natuurlijk, die muziek in het dorp. Ja, ik ben nou net hier aangekomen, dus ik kan van de rest eigenlijk nog niet veel zeggen, maar het is altijd wel een leuk evenement. Het is gewoon een leuk initiatief en altijd leuk om weer naartoe te gaan ieder jaar. Op de Grote Markt was vroeg in de avond een kinder- en jongerenpodium. Er waren veel verschillende acts die werden beoordeeld door een strenge jury. De concurrentie was groot, merkten de jonge artiesten. Het ging wel goed, alleen we hebben toch wel twijfels, want het ging toch bij andere kinderen ging het ook echt supergoed. Oké, dus er zijn heel veel goede optredens geweest, als ik het goed begrijp. Ja, dat is waar. We hebben hele goede concurrenten en ja, het is wel zwaar geweest, vind ik zelf, maar nu vind ik wel, ik ben heel erg blij, maar ook weer heel erg opgelucht, want ja, nu ben je er vanaf. Dus. Wat hebben jullie precies gedaan? We hebben op ladders gedrumd. En wat denk je, gaan jullie winnen? Ja. Ja. Nou, dat denk ik niet echt zeker weten. Oh, jawel. Ik wel. Niet? Waarom niet, volgens jou? Die net was wel ik wel een beetje beter gaan. Zoals elk jaar trad ook de muziekwerkplaats op. Een emotionele avond dit keer, want door gebrek aan geld sluiten over een week de deuren van de kunstwerkplaats. En dat betekent dat dit misschien wel het laatste optreden ooit zou kunnen zijn voor de muzikanten. Moeilijk om te beseffen, vindt de coördinator. Dat is heel triest. Ja, ik weet niet, je hebt dit gezien. Dit is natuurlijk een heel intensieve optreden, maar we hebben vanmiddag denk ik 25 verschillende muzikanten op het podium gehad. En die beleving die daaruit komt en het naartoe leven naar zo'n concert, dat is voor hen eigenlijk het mooiste moment van het jaar. Zeker zo'n evenement als het Venray Muzikaal Totaal, dat is natuurlijk fantastisch om daar op het podium te mogen staan. 1 juli sluiten officieel de deuren, maar nog steeds wordt er gezocht naar een mogelijke oplossing voor de muzikanten. Zo is er 1 project wat bij het Kunstencentrum Jeruzalem loopt op dit moment. Dat is een samenwerking van Menzana, Vincent van Gogh, gemeente Venray. En niet te vergeten dichterbij, want die hebben eigenlijk het initiatief genomen. En Kunstencentrum Jeruzalem. En we kijken of de mensen van de kunstwerkplaats daar een paar keer in de week ook een plek kunnen gunnen. En een ander ding is dat heel misschien iets met alleen maar vrijwilligers van de grond komt. Want ik ben in dienst bij de kunstwerkplaats. Ik was in dienst, want 1 juli stopt dat allemaal. Maar dat zijn natuurlijk voor een stichting zijn dat dure kosten. En nu wil men proberen om zeg maar, alleen met vrijwilligers verder te gaan. Het is een hele klus, maar misschien lukt dat. Tot 1 uur 's nachts vulden allerlei soorten muziek de pleinen. En de organisatie kan terugkijken op een geslaagde 17e editie. Op je 12e al een boek uitgeven. Er zijn er weinig die dit al kunnen zeggen.
Dionne Heesakkers, leerling van Sint Oda in IJsselstein, is een van die weinigen. Zij heeft samen met haar begeleider op de basisschool een prentenboek gemaakt. Annette Deters begeleidt Dionne om haar chronische ziekte beter te accepteren. En dat wilde ze op een andere manier doen dan er alleen over te praten. Toen zijn we op het idee gekomen om er een verhaal over te gaan schrijven. En gewoon eens gaan schrijven, gaan tekenen en dan gaandeweg dachten we, nou zou het mooi zijn als we het ook nog echt kunnen gaan uitgeven. Hoe was dat om dat samen zo te doen? Heel bijzonder, want het was een geheimpje van ons tweeën. Want tot nu toe weet moeder van Dionne nog steeds niet de complete inhoud van het verhaal. En dat is heel knap, want ze heeft alle bestanden zelf in de mailbox gekregen. Maar ze zei, nu wil ik het ook pas zien als het echt klaar is. Dus ja, heel bijzonder om dat samen met Dionne te doen. Het boek gaat over Chapo. Dit is een hond die zich vaak grieperig voelt. De viervoeter staat symbool voor Dionne, die de zeldzame chronische ziekte Sjögren heeft. Maar wat betekent die ziekte nu precies voor Dionne? Dan krijg je ontstoken klieren. En ik heb dat hier in mijn nek. En ik krijg dan meestal pijn in mijn knieën. En moe. Een boek maken is natuurlijk niet 1, 2, 3 gedaan. Voor Dionne en Annette was het een hele klus. Er komen veel verschillende dingen bij kijken. De tekst schrijven en tekeningen. En dan kijken of alles wel goed is en dan opsturen. Want wat heb jij aan het boek gedaan? De tekeningen. Gistermiddag werd het boek gepresenteerd aan alle leerlingen van de basisschool. Zij waren zeer verrast. En er waren dus heel veel leerlingen die hier nog niks van af wisten. En na de gezichten spraken boekdelen, die zaten echt allemaal zo van wow, heeft zij een boek geschreven? Dus heel bijzonder. De moeder van Dionne gaat verder aan de slag met de promotie van het boek. Woensdagmiddag vond in de Engelse tuin een inspiratiebijeenkomst plaats. Onder de naam Publieke Pioniers stond de bijeenkomst in het teken van een verandering in het samenspel tussen samenleving en overheid. De bijeenkomst was voornamelijk bedoeld voor ambtenaren. Zij kregen diverse speeches te horen van publieke pioniers. Ondernemende mensen die een initiatief hebben ontwikkeld dat een grote impact heeft gehad op de samenleving. De sprekers waren mensen vanuit de overheid, maar ook vanuit de samenleving. Een publieke pionier die woensdagmiddag ook aan het woord kwam, was Erna Smekens. Zij is oprichter van Tientjes, een project waarmee ze mensen die op de bank zijn beland stimuleert om weer aan het werk te gaan. We trainen mensen, dus we bieden mensen de mogelijkheid aan om weer te gaan geloven in zichzelf. Dat is de grootste klus. Mensen zijn geloof in zichzelf kwijt, respect in zichzelf kwijt. Wij bieden mensen tools aan, op een heel laagdrempelig om weer te gaan kijken van hoe pak jij je leven op? Wat heb je in huis? En ga dat doen. En dan gaan we het doen. En dat doen we door maatschappelijk betrokken ondernemers uit te dagen. Van maak eens dingen mogelijk die eigenlijk helemaal niet mogelijk zijn voor mensen aan die onderkant. Door helemaal buiten de kaders te denken. Door samen, heel veel samen te doen. Want mensen in Nederland doen dingen alleen. Vooral als je aan die onderkant terechtkomt. Die isolatie is echt vreselijk. Dan zeggen mensen, ik weet het wel, maar ik wil het niet meer alleen doen. En dan zeggen we van oké, we binden mensen duurzaam aan elkaar. Ja, dan gebeuren er wondertjes. Erna kreeg veel waardering vanuit het publiek. Ze vertelde vol enthousiasme over haar verhaal. Een inspiratiebron mede doordat Erna een project voor werklozen is gestart vanuit haar eigen ervaring. Ik ben zelf op de bank terechtgekomen. Ik heb een aantal jaren bijstand en voedselbank gehad. En vanuit die situatie zag ik hoe hopeloos je dan raakt. En ik dacht, dat wil ik niet. Zo wil ik niet een voorbeeld voor mijn jongens zijn. En het moet anders kunnen. En daar ben ik gewoon over na gaan denken. Van het een is eigenlijk het andere gekomen. De bedoeling van de bijeenkomst is dat de ambtenaren het enthousiasme van bijvoorbeeld een spreker als Erna als inspiratie kunnen gebruiken om een verandering in hun eigen werkwijze aan te brengen. Gemeentesecretaris Karel Joosten hoopt vooral dat de ambtenaren meer naar buiten in de samenleving treden. Niet vanuit, laten we zeggen, de ivoren toren, vanuit je gemeentehuis dingen te bedenken, maar naar mensen toe te gaan of mensen naar je uit te nodigen. En dan met hun te praten over de problemen. En eigenlijk vanuit hun problemen, de problemen van de mensen in Venray of daarbuiten, te denken. En niet vanuit onze ivoren toren of vanuit onze papieren paparassen. Wordt dat nu te weinig gedaan? Volgens mij hebben wij al een heel aantal publieke pioniers in de dop in Venray. Wij noemen het eigenlijk, stiekem noemen wij ze de frontliniemedewerkers.
En er zijn een hele hoop ambtenaren die ook gewoon in het gemeentehuis goed werk doen. Dat hoort er natuurlijk ook altijd bij, hè? Want iemand moet de deuren open doen of dicht doen en de computers laten werken. Maar we hebben best nog wel meer publieke pioniers, frontliniemedewerkers nodig. Om zo'n frontliniemedewerker of publieke pionier te worden is het niet alleen belangrijk om je gezicht buiten te laten zien. De manier waarop er gewerkt moet worden is ook anders dan de werkwijze die op dit moment door de meeste ambtenaren wordt gehanteerd. Het verschil is dat de ambtenaren minder gaan denken in de regels. Als ambtenaar ben je toch normaal, wordt je leven veel bepaald door de wetten en de regels die je moet uitvoeren. Dat is dan weer in Den Haag bedacht en wij voeren dat hier uit. Maar dat is vaak niet waar de mensen buiten op zitten te wachten. Zij wachten niet op een vergunning, maar zij willen graag met een bedrijf aan de slag. En wij denken vanuit de vergunning en zij denken vanuit het werk wat ze willen doen. Of een pizzawinkel die wil pizza's verkopen. Daar gaat hem helemaal niet om een parkeervergunning voor zijn brommertjes. Er zijn al enkele voorbeelden in Venray te noemen waarbij er meer wordt samengewerkt met burgers. Vooral de wijkontwikkelingsplannen zijn hier een illustratie van. Het doel van de gemeente is dat dit soort samenspel nog meer gaat plaatsvinden. Vanaf vandaag is de zomervakantie voor de basisscholen begonnen. In Merselo vierden ze hun laatste schooldag wel op een heel speciale manier. De schooldag was namelijk niet georganiseerd door leraren, maar door 4 VWO-5-leerlingen die voor een opdracht voor het vak MNO een bepaalde activiteit moesten organiseren. En zij kozen ervoor om een laatste schooldag voor de basisschool in Merselo te bedenken. Nou, we hebben dus de sportdag georganiseerd voor de basisschool De Lier. En het is een thema van de koningsspelen, omdat er was toch wel een troonswisseling dit jaar, bijzonder voor de kinderen. Dus ja, we hebben allemaal spellen bedacht voor in het thema van de koning en de koningin. Om de dag te organiseren moesten de 4 meiden samen aan de slag gaan met een plan. En ze merkten al snel dat er bij de organisatie van een dergelijke activiteit behoorlijk wat komt kijken. Ja, eerst natuurlijk wat worden de groepjes, het budget van de school, wat komt er meer, de schema's maken voor vandaag, de spelletjes bedenken, ja van alles, echt een heel geregeld. Binnen een organisatie is natuurlijk de samenwerking van groot belang. Over het algemeen ging dat tussen de 4 leerlingen goed. Ja, soms was er wel oneenigheid, maar dat hou je altijd in een groepje. Maar het was wel gezellig, want wij kunnen met z'n 4 wel gewoon heel goed samenwerken en ja, het was wel heel leuk. De kinderen waren donderdag druk in de weer met de spellen die voor hun waren georganiseerd. Er waren veel diverse wedstrijdjes te doen, verspreid over het veld bij de molen. Twister, Jenga en nog een ballonspel. Dan moet je zo ballon, dan ga je met een touwtje een ballon aan je knopen en dan moet je een tegenstander proberen zijn ballon kapot te maken. Voor iedereen was het de laatste schooldag. Maar voor de leerlingen van groep 8 was het natuurlijk extra bijzonder. Voor hen is het echt de allerlaatste schooldag op de basisschool geweest. Danielle zit ook in groep 8 en gaat met gemengde gevoelens naar de middelbare school. Ik vind het wel op zich wel leuk, alleen het is ook wel zo van jammer dat je dan niet meer op de basisschool zit. Wat ga je missen aan de basisschool? Ik denk toch dat er meerdere groepen bij elkaar zitten en dezelfde juf de hele tijd. Ook al waren de spellen heel erg leuk, het belangrijkste natuurlijk aan een laatste schooldag is dat het dus de dag daarna vakantie is. Maar wat gaan de kinderen dan doen? Misschien na de juf, want de juf had ons uitgenodigd om cake te eten, want ze was jarig vanmorgen, dus dan mochten we komen. Dan gaan we naar Frankrijk en als het goed is daar een zee. En we hebben een nieuwe caravan. En ik heb ook nog een strandbal gewonnen en die ga ik dan gebruiken. De sportdag was en voor de kinderen en voor de leerlingen van VWO 5 een geslaagd evenement.